Boogschutter, je hebt iets mee te maken met een weeskalvrouw. Een weeskalvrouw gaat nou recognize wat jullie boogschutter samen met de maak hebben gedaan. Some sort of a new contractual overeenkomst kom. Mensen recognize wat een stenbokman heeft gedaan. Verdriet voor een crave, omdat mensen is nou van op de hoogte en recognize wat een crave heeft gedaan. Verdriet is hier voor een maag en jullie boodschatten. Some sort of a problematic situatie voor een maag. En this is a maag auto dealer. A tower moment is here. Mensen gaan nou recognize dat jullie boodschatten het heel veel geld gekregen door documentatie en informatie van some sort of a auto iets te doen. Informatie komt uit en mensen nou recognize dat een stier en een tweeling had een heleboel geld verdienen. Hier en onderzoek is nou geplaatst en mensen recognize dat jullie boodschappen had samen met een stier en een tweeling gewerkt om een heleboel geld te krijgen. Een organization, institution, dat een layer run, je wordt succesvol daarover omdat je laat zien wat een layer heeft gedaan. Als jullie boodschappen hebben some sort of a problematic situatie met een layer in a corporation, institution of with a steer and je wordt zeer succesvol. Moeilijkheid is hier voor een crave zakenman. Mensen nou recognize wat een crave zakenman heeft gedaan. Heel veel van jullie succesvol overkomen je boss en supervisor. Een weeskalvrouw, mensen eind some sort of a contractual overeenkomst. Een weeskal mensen gaat deze contractual overeenkomst beëindigen omdat jullie boodschappen mensen at some sort of a contractual overeenkomst gecreëerd dat voor een crave en een vis. En mensen nou recognize dat het bedrijf is niet voor een crave en een vis. Een eind is hier en ik zie dat mensen in authority komen om some sort of a contractual overeenkomst voor een leer te beëindigen. Mensen nou recognize wat een stenbokman heeft gedaan. Mensen is nou van op de hoogte en krijgen inzicht over de werk van een stier en een stenbokman. Een stier en een stenbokman is in een heleboel problemen. Jullie boodschappen is nou in verdriet. Verdriet over heel veel geld. Jullie boodschappen gaat nou op te komen dat heel veel geld dat je moeder had uitbetalen was niet uitbetalen. Jullie boodschappen nou recognize dat mensen was niet goed bezig. Jullie boodschappen kom op dat in een corporation institution mensen had dingen gedaan en creëer zoveel chaos en mensen nou recognize dat mensen geven informatie jullie boodschappen kunnen creëren some sort of a contractual overeenkomst door iemand ondezaten informatie te verbruiken. Dus boodschappen mensen, daar is een problematische situatie. En jullie boodschappen mensen dat het collaboreren met een scorpion, een eind is hier voor this collaboration. Mensen now recognize that jullie boodschappen en een scorpion, some sort of a contractual overeenkomst voor a crave and a leo is now behind us. Mensen recognize that deze crave en deze leo is niet de juiste mensen. Dus is zoiets als jullie boodschappen a crave en een leo in het verleden geholpen om iets te doen. Dat was niet door de bocht. En mensen nou recognize dat de contractual overeenkomst dat a crave hebben en een leo wordt behind up. Verdriet is here. Als jullie zijn getrouwd, verdriet in thuis als je bent getrouwd met een scorpion of een maag. En verdriet is met een heleboel geld. Als jullie boodschappen zijn getrouwd met een stenbokman, verdriet omdat de stenbokman is een heleboel problemen. Een stenbokzakenman, als jullie boodschappen is getrouwd met een stenbokzakenman, deze man moet een heleboel geld gaan terugbetalen aan een corporation institution. A huge success is here. En ik zie
dat soms soort van onderzoek levert op heel veel informatie over een Steenbokman in het verleden. Een Steenbokman hebben samen met de stier soms soort van zaken gecreëerd. Dat was niet van ze. Dus gebruik iemand zaken, data en informatie en creëer iets voor zichzelf. Maar het was de informatie van andere mensen en mensen is nou achtergekomen. Eind voor een family, het gaat affecten stier, een Leo en een ram. Een zeer groot touwmoment voor een ram, verdriet voor een ram en zijn family. En een maakperson gaat zijn rug draaien aan een ram en zijn family. Voor wat een ram en zijn family heeft gedaan. De rechter heeft een Leo en zijn family keihard aangepakt over de oplichterij van heleboel geld. Een contractual overeenkomst is nu behind us, omdat die recognizen. And this is so it says, iemand in de rek stap in. And behind us some sort of a contractual overeenkomst dat sommige van jullie boodschappen hadden gecreëerd. Een groot onderzoek levert op heel veel data en informatie waar geld is gegaan, waar geld is gebleven, hoe jullie boodschappen hadden je geld verdiend. En ik zie dat jullie boodschappen kunnen in problemen komen. Heel veel van jullie boodschappen wordt succesvol overkomen stier en een ram. Een stierman is in een heleboel problemen. Mensen krijgen te weten wat een stierman en een scorpion hebben gedaan. Verdriet voor een scorpion. En ik zie dat some sort of a chaos that was creëerd wordt opgelost. En mensen verdriet, zwaar verdriet met jullie boodschappen en een bank, financial institution. Mensen gaan nou recognize dat jullie boodschappen was degene dat heeft some sort of a bankrekening aangemaakt. En ik zie verdriet voor jullie boodschappen mensen, zwaar verdriet. Jullie boodschappen mensen moeten doorgegeven, waar heb je heleboel geld van gekregen. Dat komt op het moment is hier voor een ram family. Een Leo family wordt aangepakt en some sort of a contractual overeenkomst wordt beëindigd. A transition en een verdriet voor jullie boodschappen thuis en op de workfloor. Niet voor iedereen, voor sommige mensen dat hebben some sort of a contractual overeenkomst gecreëerd. Want de geheim van some sort of a geheim contractual overeenkomst dat was creëerd voor een kreef en voor een kreef en voor een weeskal nou is boven water gekomen. En geen is as if in deze week boodschappen mensen je krijgt inzicht in heel veel situaties dat is gecreëerd zonder dat je was van hier op de hoogte. Als we bekijken boodschappen en ram mensen, het moment voor een ram family mensen recognize wat deze ram family heeft gedaan. Jullie boodschappen moeten opgeleverd waar deze heleboel geld is gebleven. Jullie boodschappen en stier en samengewerkt en heleboel geld uitgenomen. En je moet de geld even gaan teruggeven boodschappen. Dan in de huis van social media, family, jullie boodschappen moeten je family financieel gaan steunen. Moeilijkheid in je in huis. Als je bent in een relatie met een stier, moeilijkheden voor een stier en een kreef. Mensen recognize wat een stier en een kreef heeft gedaan en jullie boodschappen hebben daar samen gewerkt. Dus wees voorzichtig op de workfloor boodschappen. In een huis van vrienden en kennis, het moment is hier. De eind van some sort of a contractual overeenkomst voor een ram en een Leo. Some sort of a problematic situatie waar transition over some sort of a geheim contractual overeenkomst. Moeilijkheid voor jullie boodschappen en een scorpion. Als je woont met een scorpion of een maak, moeilijkheid, emotional instability. Jullie boodschappen is blij, je wordt succesvol overkomen een weeskal in een corporation institution. Mensen recognize dat deze weeskal in een corporation institution was niet goed bezig, oké.
Verdriet en jullie boodschappen Scorpion word je grootste vijand. Mensen recognize de geheim van een Scorpion. Verdriet voor een Scorpion persoon. In je huis boodschappen is de hind. 2 keer de energie van dood. Dus boodschappen een familielid of een vriend of kennis. Je kunt horen dat deze persoon wordt overleden in deze week. In de huis van werk, some sort of a new contractual overeenkomst come up for jullie boodschappen that hope for some sort of a new contractual overeenkomst. De eind voor een steenbok en een steerman. Beoordeling kom op aan een steenbok en een steerman. Mensen hebben een steenbok en een steerman gepakt voor iets wat ze hebben gedaan. Verdriet is hier en er is zwaar verdriet en dus verdriet is have mee te maken met iets van de verleden dat komt terug en jullie boodschappen moet deze situatie opgelossen. Dus vanaf daar is de verdriet. Dames en heren, voor de rest van jullie boodschappen, good news come, some sort of a new contractual overeenkomst. Je krijgt om te horen dat je krijgt some sort of a new contractual overeenkomst. It is iets wat jullie boodschappen had gehoopt voor. En het gaat best wel naar je te komen. Dus succes over een steerman en een steerman. Een steerman heeft iets gedaan dat was niet door de bocht en je komt hier uit. Verdriet voor een kreef. Zwaar beoordeling voor een kreef en een Scorpion. Verdriet voor deze mensen. Maar jullie boodschappen komen hier goed uit. Namaste.